Wat doe je? Ben je het filmen? Ja. Hey, welkom! Dank je. Met de oude club. Gezellig. Kijken of ze nog een beetje soepel zijn. Ja. Ben benieuwd. Met de handjes en de voetjes en alles. Ja. Nou, wij maken, ja. Nou, kom. We gaan even naar achteren. Oh, jij blijft serieus. Ja. Nou, jij weet de weg, Hans, nog. Ja, dat weet ik wel, ja. Maar Peter liep helemaal de tuin in, dus dat ging even niet goed. Hey, Ik gelijk de tuin in. is dat nou? Begin je met koffie? Ja, dat is wel. Ja, hij wel. Wij niet. Nou meneer, Hoi. welkom terug. Ja, best. We ben je gelijk een documentaire nog maken? Ja, natuurlijk. Ja, dat ga ik gelijk filmen natuurlijk. Ja, hij had een documentaire, maar die is nog steeds niet klaar. Maar nu zo meteen wel, hè Hans? Het is op scholengemeenschap Nieuwland is het ontstaan. Ik weet nog goed dat we daar toch eigenlijk vanuit de muziekles werd dat wat gepromoot. Dat was toen op de MAVO in de eerste klas. Toen stond er een drumstel in het muzieklokaal. En dat vond ik toch wel razend interessant. En tijdens de muziekles mocht je daar maar 5 minuten op spelen. Of nog minder zelfs. En ik wilde dat eigenlijk wel veel langer. Dus verzin een list. Dus we dachten, nou, er is een klasavond. En als we nou eens op die klasavond met een beentje gaan spelen, dan kunnen we misschien wat beginnen. Nou, dus Jaap die zat toen bij mij in de eerste klas en die speelde gitaar. Dus ik ben een keertje met Jaap mee naar huis toe gegaan, en, eigenlijk om te repeteren voor die klasavond. En ik kan me nog heel goed herinneren dat we dan bij hem in de voorkamer gingen zitten aan het hoofd. En dan zat hij met zijn gitaar en dan had hij dan een soort versterking, dus een element bij. Waarmee hij dan via een versterker kon spelen. En dat waren eigenlijk de eerste, voor mij in ieder geval, de eerste tekenen van dat we een band waren begonnen. Toen we op de MAVO zaten, in de eerste klas. Omdat Jaap natuurlijk iets met muziek deed, met zijn gitaar. Hans die had thuis een drumstelletje gemaakt van die oude zeeptonnetjes. Dat was natuurlijk op de MAVO in 1970 dat wij de hele club bij elkaar hadden. En Jaap was volgens mij ook al flink aan het gitaar spelen. En jij was volgens mij ook al aan het drummen toen die tijd. En we hadden wat andere gasten nog zitten en op een gegeven moment begon het gewoon. Maar hoe het precies allemaal begonnen is, weet ik echt absoluut niet meer. De repetitieruimte, dat was dan het muzieklokaal van school eigenlijk. En daar gingen we dan regelmatig, ik denk, volgens mij was dat ook op vrijdagmiddag, dat we daar gingen repeteren. En dan nam ik een versterker mee van thuis, van mijn broer. En een gitaar hadden we, mijn broer die had 2 gitaren, die nam ik dan mee. Lokaal 20 jaar, volgens mij was dit het. Het Walhalla van meneer Wierees. Met zijn puntschoenen. Jezus. Jezus. Dit is echt... Dit is echt terug in de tijd. Dat is wel heel bijzonder dit. Echt alsof het helemaal stilgestaan heeft. Nou, dat moet je ook nog wel bekend voorkomen, dat is niks veranderd. Of dan vraag is niks veranderd in. Even denken, waar komen we nou weer terecht? Het ruikt naar de autogarage hier.
Kijk, en dit is het lokaaltje waar jullie zaten. Alleen was het dan aan de andere hier gehad, Dit- werd muziekles gegeven. Juist, ja. Nou herinner ik hem. Kijk eens even. Hé. Ja, hier gaat het om, Hans, deze ruimte. En dan was dit gewoon, hier zat de deur in. Ja, dit was helemaal De- dicht, zo. Dit was dicht. Ja. Ja, Dit stuk hoorde nog bij de kantine, want die muur die stond hier, want de kantine liep in een soort L-vorm. juist, Dit was helemaal dicht. juist. En dit was ook dicht helemaal, want het motorvoertuig zat er gewoon wel in. En hier zat dus het muzieklokaal. En kijk, de deur zit er nog. Juist, de deur Zie zit je hem nog daar. zo, waar Juist, de juist. poster Kijk dan. hangt? Ja, waar de kapstok voor hangt nu. Ja, die deur. Mogelijk, hè? Dat er nog is, zo. Hè, Hans? Hier is het al begonnen in dit kleine ruimtetje zo. Wel leuk, hoor. Ja. En met die gitaren, oude gitaren, ook van je broer denk ik nog, van die gitaren waren er toen bij? Ja. En het drumstel? En die ene box waar Fred Walkenbach de stek in zat. Ja, hadden we een prachtige box, maar ja, er was eens een jongen die dacht, die 2 draadjes doe ik even in de stopcontact. Ja, gelijk wegschieten. Gelijk opgeblazen, precies. Dus daar waren we heel dankbaar voor. Toen zijn we op een gegeven moment gaan repeteren in Vlaardingen op het Hoofd. En toen kwam op een gegeven moment een meester bij. Die speelde ook gitaar. En Piet Starrenburg in het allereerste begin. Dus eigenlijk stonden we toen met z'n viertjes, hadden we toen die band. Nou, volgens mij liepen de 2 stromingen door elkaar heen altijd. Want het was de club van de jongetjes, die woonden in Vlaardingen. En er was een clubje op school. Ik kan me herinneren dat wij met houten instrumentjes en een oud rotgitaartje en dat soort dingen. Dat we zo met het clubje van het Hoofd, Mees was dat, Jaap en ik. En die zat er nog, ja, ik geloof dat we met z'n 3 daar mee zijn begonnen zo. En dan gaan we even naar de opslagloods. Waar nog wat materialen aanwezig zijn, wordt eigenlijk niet meer gebruikt. Maar hier, kom maar even verder. Hier is eigenlijk alles begonnen. Ik weet nog goed, maar dat was denk ik ook met Mees samen, dat we hier ook nog een periode geoefend hebben. Hier, of het was hier in dit stukje. En wij stonden eigenlijk 2 aan 2. Dat herinner ik me nog. En toen is eigenlijk de naam Square ontstaan. Dus 2 aan 2, we stonden in een vierkant. En toen zei iemand, denk Mees, of met elkaar verzonnen we dat van, nou laten we het dan Square noemen. Dus hier is het echt begonnen. Uiteraard veel eerder op de school, maar ja goed, dat verhaal kennen jullie allemaal. Maar de band op zich heeft hier zijn oorsprong gehad. Square. Ons echte eerste optreden was bij de HEMA op Zuidplein. Dat kan me ook nog herinneren. Dat was geregeld door Mees zijn vader, want die was daar bedrijfsleider van dat filiaal daar. En die had dus voor de personeelsvereniging hadden ze een of ander feestje of iets dergelijks. En toen hadden ze gezegd van nou kunnen jullie als bandje daar komen spelen. Dus daar hebben we ook opgetreden. Ja, wij vonden het geweldig. Ik denk dat het publiek het wat minder vond. Maar... Daar in die kantine van de HEMA, dat was onwennig. Je was helemaal niet thuis, de microfoon deed het niet, dit deed het niet, dat viel uit, weet ik het wat. Het publiek verwacht helemaal niet zoiets. Alleen wij hadden zoiets van zo, nu gaan we de wereld even veroveren. Dit wordt het eerste optreden. En je stond er ook niet bij stil wat een ander ervan vond.
Je keek alleen maar of het nummer goed gespeeld was. En joh, elk fout nootje, daar keken we elkaar al aan van, weet je wel, gaat niet goed. Of ja, achteraf gezien moet je het voor de lol bekijken en niet voor de kwaliteit. Je moet gewoon gaan voor de lol. Ja, hoe oud waren we toen? Een jaar of 13, 14 of zo. Dat was ons echte eerste op. Daar heb ik zelfs nog een herinnering aan overgehouden. Dat is een fotoboek wat we toen gekregen hebben als dank voor ons eerste geslaagde optreden in Hema Zuidplein. Ja. Piet ging eruit en toen kwam Johan van Namen, die kwam erin, ook zo'n jongen uit de buurt. En die had een basversterker wat echt klonk als een bas. En daar waren we qua geluid wel heel tevreden over, maar qua inbreng was het ook slecht. Dus ik had zoiets van nee, niet weer helemaal bij de ronde van beginnen. Ik had er geen zin meer in. En ik moest van thuis ook eigenlijk stoppen met de band, want ik moest gaan leren. En ik moest me bezighouden met nuttigere zaken dan dat. Waarom ben ik toen ermee gestopt, dat weet ik eigenlijk niet meer. Misschien was ik het zat. Of nou, we hadden daar geen bonje om of zo. Maar ik ben ermee gestopt en Hans heeft het een paar jaar gedaan. En Hans Kloet, die kenden we eigenlijk via Peter Rotier. Dat was ook weer een vriend van hem. En die kennen we dan weer. Die heeft ook een Blauwe Maandag een keertje meegespeeld in die band. Maar uiteindelijk is Hans Kloet dus blijven hangen. Ik denk dat het was in de 3e of 4e leerjaar. Toen zag ik dat hun een bandje hadden. Daar repeteerden ze mee in de kantine. En dat vond ik wel heel erg interessant. Want ik had thuis altijd mijn vader had een orgel en ik had orgelles. Dus ik was altijd wel met muziek bezig. Dus ik heb toen gevraagd, ben toen naar hen toegestapt. En het is leuk als ik eens een keer mee zou kunnen doen. Ja, dat kon wel, maar dan moest ik natuurlijk wel een keyboard hebben of een orgel of wat dan ook. En dat had ik natuurlijk niet. Dus ik heb toen mijn vader helemaal gek gezeurd om een orgeltje te kunnen kopen. Dus toen hebben we bij Hogedijk in Vlaardingen hebben we mijn eerste Filicorda orgeltje gekocht. En zodoende ben ik eigenlijk bij de band gekomen. We hebben nog wel wat solo-gitaristen versleten. In de eerste instantie hadden we een solo-gitarist die heette Martin Verhagen. En later was het, hoe heet die jongen ook, John van der Eikel. Dat was ook een solo-gitarist. En nog in een later stadium met Bert Beversluis. Ja, de muziekstijlen, dat was toch wel van oorsprong een beetje de blueskant uiteraard. Blues, rock and roll. En ook Elkwin en Solution-achtige muziek. Dat had ook te maken met toch de synthesizers van Peter, saxofoon erbij op een gegeven moment. In het begin hadden we echt meer de klassieke bluesmuziek en daarna ging dat eigenlijk steeds meer over een beetje symfonisch, Elkwin Solution-achtige muziek. Is bijgebleven is het optreden toen in de Lijnbouwhal in Vlaardingen. En eigenlijk is dat omdat het ook zo'n optreden was waarbij we met echt een hele grote PA speelden en we hadden heel veel publiek. En dat was gewoon heel professioneel, zeg maar. En dan zat je echt, en vooral als drummer zit je dan achter je drumstelletje en dan zitten er allemaal microfoons omheen en dat soort dingen.
En ja, dat was dan heel goed versterkt in die zaal en er was een hele grote PA-installatie. En als ik dan op mijn bassdrum trapte, dan echt zo boem, weet je. En dan zag je die vlaggetjes zo echt niet meer gaan in die zaal. Weet je. Ja, dan voel je eigenlijk gewoon helemaal de king. Als je echt een klap geeft, dan zat achter iedereen te trillen in die zaal. Nou, dat is natuurlijk helemaal te gek. Dus veel klappen gegeven. En er zijn ook hele leuke foto's nog van gemaakt. Van dat hebben we toen aan de krantenartikel is dat toen geplaatst. En er stond toen ook van de drummer komt los. En daar was ik natuurlijk hartstikke trots op. Dat meestal als drummer dan treed je niet zo op de voorgrond. Maar in dit geval had de fotograaf ervoor gekozen om de drummer als onderwerp te kiezen. Het beste optreden vond ik eigenlijk op Spieringshoek. Dat is me toch wel bijgebleven. In een ruimte daar beneden, in zo'n soort kelder, wat vroeger een theekelder was. Het was zoveel jaren bestaan van Spieringshoek en dan was het zo druk en er kwamen zoveel mensen naar onze muziek luisteren. Dat zelfs de mensen, de leerkrachten daar kwamen om te waarschuwen van mensen, wees sociaal, wissel van zaal. En dat ben ik mijn leven nooit vergeten, die zin. Ik vond het heel toepasselijk, maar ook om andere mensen de kans te geven om naar ons te luisteren. Maar ook in verband met de brandveiligheid was zo druk. Nou, zo hebben we ook een periode in de Quibus gespeeld, een paar keer. Nou, Quibus in Schiedam, daar was het ook zo druk dat de mensen zelfs op de bar stonden, overal. Ja, en dat gaf al een kick dat ze toch naar die muziek kwamen luisteren. En dat er zoveel mensen waren. Het verhaal van Hans Kloet, die was echt ineens verdwenen. Ja, van de ene dag op de andere was die weg. En hebben we ook nooit meer wat van gehoord. Nee. Aan het eind van de vakantie, of tenminste halverwege de vakantie, hebben we een paar mensen ontmoet. Het echtpaar en een zus, meen ik me te herinneren. En, Hans Kloet is een keer met die zus weggegaan en die bleef ook een hele nacht weg. Daarna hebben we nog even gezien en weer daarna hebben we hem eigenlijk nooit meer gezien. Ja, toen Hans Kloet weg was, toen kwam Piet eigenlijk weer in beeld. En toen was Hans weer van het toneel af en toen heb ik het weer opgepakt. Dat is... de precieze hoe en wat jeetje, dat is al zo lang geleden. Ja, dat was eigenlijk de formatie. Hè? Dus Jaap, ik, Piet, Peter en dan later ook nog Leo van der Linden. En Leo van der Linden is eigenlijk aan boord gekomen toen de laatste sologitarist vertrok. Hoe ik bij die band gekomen ben, wanneer dat was weet ik niet. Ik was er wel altijd met oefenen. Vrijdagavond was oefenavond. En ik had op een gegeven moment was ik bezig met saxofoonlessen. En ja, zo is dat langzaamaan is dat eigenlijk gegroeid. Maar ik was er niet van het begin af aan bij. Dat niet. Leo die was altijd al, het is al bij ons ook op de MAVO al op school. Dus die was altijd bij die band of al betrokken geweest, maar nooit echt meegespeeld. En toen toen zag hij zijn kans gewoon om als saxofonist aan boord te komen. En dan gaan we naar de oefenruimte waar we natuurlijk eigenlijk de meeste jaren doorgebracht hebben. En wat mij ook verbaast als je daarop terugkijkt, hoeveel apparatuur daar binnen stond. En als je nu kijkt, daar staat allemaal wat troep, zakelijke troep. De ruimte was niet zo groot, maar we hadden toch een hele partij spullen daar staan. En we maakten behoorlijk wat lawaai. En er was eigenlijk niemand die er problemen mee had. En vaak tot 12 uur 's avonds, ik weet het eigenlijk niet meer, maar behoorlijk lang was geen probleem. En dat is in deze tijd nu wel anders.
Zo, dan lopen we nu naar de oefenruimte van alle jaren. Nou, zoals jullie zien, er staat wel behoorlijk wat andere spullen. Op zich de ruimte niet zo groot, maar hier deden we het toch allemaal. Ik herinner me nog dat Peter, die had hier zijn spullen staan. Dat was meestal zijn plek. Ik stond meestal hier, ongeveer, met alle boksen. Bassist, Hans, Piet en natuurlijk onze drummer, Hansie. Het staat nog op de muur, die sporen zien we nog. En Hans zat er eigenlijk altijd in de hoek, dat was zijn vaste plek. Nou, zoals gezegd, hier hebben we al die jaren vertoefd. We hebben zelfs nog eens een keer opnames gemaakt. Je ziet daar die glazen ruiten. We hebben toen een mengpaneel achter gezet. Dat kon hier allemaal. En nogmaals, we hadden geen enkel kritiekpunt. Geluidsoverlast, niet aan de orde. De roadies, ja, wij hadden inderdaad wat... en dat werd steeds professioneler, was wel erg leuk. Jan Starburg, ik denk Wigert, Sjaak Lemmens uiteraard, die eromheen fietsten en altijd erbij waren. En Aad de Ronde, nou, dat heb je denk ik wel gehad. Dat was eigenlijk wel de club die zorgde dat het eigenlijk, en zeker op het einde, geruisloos liep. Hè? Als we gingen sjouwen, dat huurde ik niet. Er werd een auto gehuurd. En ik ging ik kan me herinneren met Wigert. We gingen wel naar plaats van bestemming en wij zetten de hele boel op. Tot en met drumstel, alles afstellen, op hoogte. En als we daarmee klaar waren, kwamen de jongens later. Dan zaten wij al lekker een biertje te drinken. Het was zelfs zo professioneel dat we aankwamen en alles was geregeld. En onder het spelen, als ik dan een snaar brak, dan kwam Sjaak wel eens langs en ik speelde gewoon door. Hij versierde het wel om als spelend nog een snaar te wisselen, onvoorstelbaar. Ja, dat was leuk. Ja. We zijn eerst vrienden geworden van elkaar in de eerste klas van de MAVO. En naar de vaart natuurlijk, rond de familie Pietersen. Dat was eigenlijk wel toch wel ons ontmoetingspunt. En zo zijn we ben ik er eigenlijk gewoon ingerold als bandlid niet echt, maar wel als hulpje, slaaf bijna. Want dan moesten ze weer koffie, dan moesten ze weer bier. En ik was meestal de Bob als we wat verder moesten rijden in een latere fase. Installaties in elkaar zetten, en draden maken, en lichtinstallaties bouwen. Standaardjes in elkaar knutselen, weet ik veel allemaal wat er gedaan is. Ik bedoel, het was eigenlijk voor een groot gedeelte uit verveling. Ik bedoel, jullie zaten daar lekker te spelen met z'n 5 of 6 in die ruimte hierachter. En ik zat daar een beetje bij. Ja, het magazijn. Eigenlijk niks veranderd, hè? In pakweg 25 jaar, 30 jaar. Kijk, hoe lang was het? Zeg maar 75, 76. Dus het is echt 30 jaar, niks veranderd. Nog dezelfde bakjes, met dezelfde vakjes, met honderden boutjes en elektriciteitskabels. En, ik heb hier nogal wat uurtjes rondgebracht. Proberen dingetjes te vinden om allerlei rotsen in elkaar te knutselen. En ik neem aan dat de magazijnbeheerder er elke zaterdag of elke maandag flink de pest in had. Dat Square weer vrijdag weer aan het oefenen geweest is. Hoe werden ze gemaakt, de nummers? Dat was meestal toch lekker freewheelen en gewoon maar proberen op de gitaar en op de piano of synthesizer. En Peter en ik gingen dan wel eens apart naartoe, naar de oefenruimte, om gewoon maar eens wat te proberen. En dat was ook op zich al heel erg plezierig om te doen. Je componeerde eigenlijk vanuit het gevoel. En ja, Peter gaf dan wel eens een akkoord. Of ik had een akkoord. En daar maakten we gewoon iets op. En zo ging dat. Er werd eigenlijk nooit echt diep nagedacht over hoe een nummer moest zijn, zeg maar. Niemand die een nummer bedacht vaak. Maar gewoon, we gingen vrijdagavond we de repetitieruimte in en er werd een soort van gejamd en daar kwam dan vaak wel een nummer uit voort.
in de oefenruimte met het repeteren werd er gezocht naar een einde of een overgangetje en een leuk begin. En zo kwam dat tot stand. Ja. En soms dan waren we aan het repeteren en dan speelden we gewoon 1 nummer zeg maar, de hele avond lang bij wijze van spreken. Dan waren we gewoon echt een beetje aan het kloten. Maar ja, dat was juist het leuke ervan natuurlijk. Je was eigenlijk altijd bezig met dingen die je gewoon zelf maakte en creëerde. En dat is toch een heel creatief proces. En uiteindelijk kwam dat dan uit in een bepaald nummer wat je dan... de ene was wat meer geslaagd dan de andere. En de ene was wat ingewikkelder dan de andere. En je kon wel merken dat er dus in de loop der jaren een ontwikkeling in plaatsvond. Dat het ook wel steeds gelikter wil ik niet zeggen, maar toch wel steeds professioneler werd. Ja. Ja, de teksten, ik kan het nou niet meer nadoen, denk ik. Die teksten, daar zat hij kenbaar Engels in. Maar het was het niet. Maar goed, velen hadden dat niet in de gaten en sommigen wel. En die sommigen zei ik altijd, ja, niet zeuren. Dat moet je maar goed luisteren. Maar ik probeer het toch wel een beetje Engels te kletsen. Maar de teksten, ja, dat was een beetje... We deden maar wat, Hans, laat ik gewoon maar eerlijk zijn. Jaap maakte zijn eigen teksten en het klonk verschrikkelijk Engels-Amerikaans. En het leek heel veel te zijn, maar het was eigenlijk niet veel. Want ja, zeker als je nu de teksten weer terug hoort, dan denk ik van ja, dat mensen daar nooit echt wat van gezegd hebben. Schitterend. Volgens mij is er maar 1 nummer waar we echt een tekst voor hebben, nou misschien 2. En dat was The Stinking Wind. Ik kan me herinneren dat ik daar een keertje een tekst voor geschreven heb. Dat sloeg ook eigenlijk helemaal nergens op, maar goed. Volgens mij was dat ook omdat we toen de tijd meededen aan een talentenjacht. Daar heb ik ze nog voor ingeschreven. Dat was die talentenjacht volgens mij op de radio met Jan Rietman. Dat was inderdaad een programma waar dus bands eigenlijk ontdekt konden worden. Nou, wij wilden natuurlijk uiteraard ontdekt worden, maar dat is nooit in die talentenjacht is dat niet gelukt, nee. De invloed van ome Jaap, zo gezegd. Nou, die stimuleerde wel de boel in de zin van toen het na een tijdje wat serieuzer begon te worden, om te zeggen, joh, je kan achter in de fabriek, kunnen jullie gaan oefenen. Nou, dat was natuurlijk hartstikke mooi, want dan hadden we een vast honk. Die stelde de ruimte beschikbaar en die zorgde ervoor dat als er ruzie is, of oneenigheid was of wat dan ook, dat het gestutst werd. En hij kwam toch met de nodige tientjes of honderdjes over de muur, of hoe zeg je dat, tevoorschijn om toch voorzichtig eens een versterkertje te kopen of wat andere faciliteiten. Met Hans samen, ja, was ik zo trots als een pauw, mocht ik mijn eerste box gaan halen. En dat is eigenlijk een oefenbox daarna geworden. En de Eco, een prachtig dingetje, met een beetje vibratie erin. Nou, hier heb ik jaren op gespeeld. Toen werd natuurlijk al gauw grotere boxen, PA-installatie. Maar dit was het eerste boxje wat we samen op de fiets gingen halen. Dat was erg leuk. Daar ben ik nog steeds trots op dat ik hem heb.
Meneer Pietersen, dat was eigenlijk onze grootste fan en sponsor van de band. Want die vond het allemaal prachtig, denk ik, wat wij deden. Niet alleen met die band, maar ook het feit dat we met de vaart en met die jongens allemaal samen waren. En dat het gewoon een heel leuk vriendenclubje was. Die was zeg maar de intermediair altijd tussen iedereen. Toen Mees op een gegeven moment aangaf dat hij wilde stoppen. Jaap zijn vader, ja, Mees weg, bent weg. Ja, hij probeerde altijd wel de boel bij elkaar te houden. Hij vond het volgens mij ook heel leuk om dat te doen. Ik zal niet zeggen dat hij de boel controleerde, maar hij was wel altijd op de hoogte met wat wij aan het doen waren. En dat is toch wel een hele belangrijke... En het feit dat we natuurlijk de gelegenheid kregen om daar te oefenen, om daar in die fabriek rond te lopen, om onze spullen te maken. Hebben we daar boksen, geluidsinstallaties en van alles hebben we daar in die zaak mogen maken. En er werd eigenlijk nooit gezegd van, nou jongens, dat wil ik niet meer. Ik kwam natuurlijk elke avond kijken. Die jongens verzamelden zich meest hier. En dan gingen ze en masse natuurlijk naar die werkplaats. Dat moest wel, want Jaap moest natuurlijk de boel open doen. Nou, dan zaten ze daar en dan gingen ze oefenen. En dan kwam ik elke avond even kijken. En als dat elke avond aan kijken was, dan was het afgelopen. Want nu is het tegenwoordig 3 uur 's nachts en 4 uur. Maar toen was het jongens 12 uur, moest iedereen thuis zijn. Of er was gewoon, daar werd niet over gesproken. Nou, en dan kwamen ze nog even hier een glaasje drinken of niet. Maar de verschillen die kwamen even mee naar boven. Na het repeteren, vrijdagavonds, gingen we meestal natuurlijk bij mijn ouders nog een borreltje halen. Nou ja, 1, 2, 3. Dat liep dan ook wel eens een paar uur uit. Met mijn vader met zijn fles vieux naast zijn stoel. En zo brachten we heel wat uurtjes door. En dan had mijn vrouw daar nog de hekel om. Want dan komen ze weer. Maar ik vond het toch, snap je? Want ik moest de rots opruimen, de glaasje. Nou, zo is het eigenlijk een beetje ontstaan. Ja, de vaart, dat was dus het buitenhuis van de familie Pietersen. Een klein dijkhuisje aan de vaart met een grote erf erbij. Met een paar schuren en een kippenhok en een hoop hout en bomen en open haarden en een zeilbootje en een roeibootje. En alles wat zeg maar een knul van een jaar of 13, 14 zich kan wensen. Ja, de vaart, dat was onze tweede huis, zeg maar. Hè? Dus eigenlijk zaten we daar elke weekend wel eens een beetje, elke zaterdag in ieder geval. Dat was altijd vrijdagavond na het repeteren was het altijd eerst naborrelen bij Pa Pietersen boven. En dan werden natuurlijk de afspraken alweer gemaakt om zaterdags weer naar de vaart te gaan. Ja. Nou, zaterdags was natuurlijk de vaartdag. Vrijdagavond een beetje met de band en zaterdags de vaart. En daar waren we gewoon van 's ochtends vroeg tot 's avonds laat. En tussen de middag garnalenpellen met Pa Pietersen. Eigenlijk rond een uur of 10, ja, dan kwam Aad alweer als eerste aankachelen om naar de vaart te gaan. En langzaam maar zeker druppelden de andere jongens binnen. En ik was nooit zo, nog steeds niet een vroege vogel. En Aad moest dan altijd tot 100 tellen bij mijn bed. En als hij bij 100 was, dan vroeg ik, doe het nog maar een keer. En dat deed hij. Hij deed het. Dus dat was, als je dat over nadenkt, heel bijzonder. En dan gingen we met z'n allen, met mijn vader, naar de vaart. En daar waren we eigenlijk de hele dag aan het rommelen en lekker bezig en met de brommers. En op de vaart was ik natuurlijk alleen, maar ik had een hoop handjes. Die jongens die waren 13, 14 jaar. En dan zei ik, joh, hou eens even vast, of doe dat eens. En dan hadden ze allemaal een brommer. En Sjaak, die was het handigst in de brommer. Ik zie nog, moest je een nieuwe muziek hebben, stapte op de fiets en ging eventjes naar Maasland. Bochtjes hadden we en volgens mij hadden we ook nog ergens een of andere Zundap staan nog. En een Ducati hadden we. En we hadden natuurlijk ook nog 2 van die energietjes die ik van mijn vader had gekregen. Wat we daar de hele dag deden? Ja, een beetje vuurtje stoken. Er was altijd wel wat, er waren altijd wat klusjes te doen. Pa Pietersen, die hadden wel wat te doen. En zeilen op de vaart. Je kon zich echt niet bedenken, er was altijd wat te doen.
Ik weet niet of er nou eerste band was of eerste vaart. Maar ik denk dat het een beetje gelijk op is gegaan. De club die bij elkaar in de brugklas op school zat, die was al heel snel met brommers en aanverwante artikelen op de vaart bezig om, dat was een sleutelhok, daar kwam je bij elkaar. Dat was eigenlijk het ontmoetingspunt. We hebben vooral veel pret gehad daar en tussen de middag altijd lekker vis eten. En het grote cowboyfeest, dat staat iedereen nog bij natuurlijk. We hebben lief en leed gedeeld daar. Ja, waarom Square gestopt is, ik denk dat het ook een beetje mijn schuld is. Ik werkte in die tijd werkte ik bij Unilever. Dat was zo'n beetje, volgens mij 1984. Onze oudste dochter, die was toen nog niet zo lang daarvoor geboren. Dus ik was papa geworden en ik had een baan en ik moest 's morgens vroeg op. Onze medebandleden, en dan met name Piet en Peter, die wilden juist meer gaan optreden. Want die hadden zoiets van, ja, dit is leuk en we willen meer optreden en we willen meer covers gaan spelen. Maar eigenlijk wilden ze gewoon professioneler worden en daar ook echt geld mee gaan verdienen. Ik weet nog wel te herinneren, in die tijd begonnen we misschien bescheiden, of misschien niet bescheiden gezegd, was ik mede een beetje de oorzaak daarvan dat we wat meer gingen spelen buiten en niet alleen in de oefenruimte zitten. En dus echt optredens doen. En daar moet tijd voor zijn. Iedereen moet kunnen, iedereen moet dat willen. En ik denk ook dat dat laatste, dat misschien niet helemaal unaniem was. Dat niet iedereen diezelfde gedachte had van jongens, we willen meer naar buiten daarmee. En in die oefenruimte is leuk gewoon. Een avond in de week. Voor mij was de druppel wel een beetje het optreden in Parkzicht destijds. Dat ging wel zo erg slecht en er was zo weinig opkomst qua publiek dat iedereen een beetje teleurgesteld was en wel zoiets had van nou, we moeten er maar een eind aan maken. Want, Nou, met name dat laatste optreden, dat was voor mij ook eigenlijk wel de druppel die de me deed overlopen. Hoor. Want toen was het zo dat ik had toen een karretje geleend bij Unilever om de spulletjes te vervoeren naar het Parkzicht, waar we dan het laatste optreden hadden. En ik had die kar die moest ingeladen worden. Dus ik kom op een gegeven moment met mijn auto met die kar, met die aanhanger bij de repetitieruimte. Nou, dat was geloof ik alleen Jaap was er volgens mij. Voor de rest was er niemand. Dus hebben we dus met z'n tweeën die kar helemaal moeten inladen. Nou, die kar naar Parkzicht gereden. Nou, kwamen we daar aan. Daar was volgens mij er wel iemand. Maar nou goed, toen hebben we die spullen neergezet. En we konden toen pas gaan spelen volgens mij na 12 uur 's nachts. Dus dat kun je nagaan.
Nou, toen waren we om een uur of, het was altijd geweest, een uur of 2, 3, half 3 of zo, waren we klaar. Nou, toen was iedereen inmiddels al vertrokken volgens mij, of in ieder geval niet meer in staat om nog wat te doen. Dus toen moest de hele handel weer in de kar geladen worden, moest dus op het hoofd worden afgezet. En vervolgens moest die kar nog eens een keertje teruggebracht worden in het leven. Dus ik lag inderdaad rijkelijk laat op mijn bed. En ik had zoiets van, ja jongens, en jullie willen nog meer gaan optreden, weet je wel. Nou, dat zag ik dus echt niet zitten. Nou, ik vond het wel jammer natuurlijk, want ik wilde wel doorgaan met musiceren. En ja, op dat moment zag ik natuurlijk dat een beetje verloren gaan, zeg maar. Ik denk dat het ook een kwestie van de tijd was. Hè? Je had natuurlijk een periode dat, ja, een beetje onbezonnen, allemaal nog vrij in het leven. Tijd speelde geen rol en op een gegeven moment ja, werden we wat ouder. Banen, je moest toch 's morgens vroeg weer aan het werk, kindertjes kwamen op komst. En toen had je een periode dat je tegen, ja nou jongens, ik denk dat het mooi geweest is. Hè? Het was natuurlijk een hele leuke tijd. En ja, je moest oppassen dat je zo'n kaars niet helemaal laat opbranden. Dus ik denk dat het, behalve het laatste optreden, een goed moment is geweest om te stoppen. Want ja, de meesten hadden andere verantwoordingen. En je kan niet, ja, of je moet je beroep ervan maken, tot diep in de nacht blijven spelen. Het was niet leuk, maar op een bepaald moment heb je ook niet meer... Dan merk je dat de chemie weg is. Dan merk je dat het niet meer loopt zoals het vroeger liep. Kijk, als je 16, 17 bent, dan is het anders dan dat je 2, 23 bent. Dat is, je wordt toch allemaal ouder. En ik denk ook dat bij een heleboel jongens de interesses veranderd zijn. Wat de vriendenclub betreft, ja, dat was even minder. Want ja, er was toch oneenigheid geweest. Het was geen hele gelukkige gang die uit elkaar ging, zeg maar. Een beetje verwijten over en weer. Ja, achteraf kan je zeggen, ja, dat heb je gewoon allemaal je deel aan gehad. Ja, dat betekende eigenlijk toch wel een beetje een scheuring. Zo voelde ik dat ook wel. Want je had binnen de band, ja, dat betekende toch wel veel voor die vriendenclub. Dat was ook de band, hè? De vaart, het samen zijn, maar zeker ook de muziek. Ja, toen we stopten waren er een paar die wilden eigenlijk doorgaan om daar toch meer professioneel en geld mee te verdienen. En je had een clubje die zei, nou ik vind het mooi geweest, joh, ik heb een drukke baan. Dus de andere kant. Nou, toen hadden we nog een beetje kworrel, herinner ik me nog, van de spulletjes, hoe we dat gingen doen. Nou, dat is toen eigenlijk een beetje doodgebloed. En een beetje, ja, daar is het bij gelaten. Daarna is er toch zo links en rechts wat minder contact geweest. Het einde van Square betekende eigenlijk voor de vriendenclub ook het einde van de vriendenclub. Dat is, wat ik me kan herinneren, is het nog een korte periode doorgegaan, maar het is nooit meer geworden wat het was. Dus eigenlijk is het, goed beschouwd was het over, was gewoon afgelopen. Nee, nadat die band gestopt is, toen is mijn drumstel heb ik ingepakt. En dat heb ik op de zolderkamer neergezet, met koffers en al. Dus ik heb het eigenlijk nooit meer uitgepakt, ja, alleen om het op te poetsen, volgens mij een keertje. Uiteindelijk, ja, toen Ria zwanger was van onze tweede, toen moest dat kamertje ook leeg. Dus toen heb ik uiteindelijk het drumstel verkocht, tenminste eigenlijk geruild. Voor een videorecorder. Nou, mijn gitaar, eigenlijk het allerbelangrijkste. Het laatste optreden, Parkzicht, ik heb hem opgeborgen. En daarna eigenlijk niets meer meegedaan. Dat is wel grappig, dus ik ga hem weer eens openmaken. Even kijken hoe dat eruit ziet. Het is een kramer, ik heb er nog last van mijn rug. Het was natuurlijk een heel zwaar ding. Van metaal alles. Het voordeel was natuurlijk, ik kon nooit krom trekken. Nou, jullie zien het. Inside nog wat reservesnaren. En zelfs het laatste optreden, de liedjes. En het plakband wat we gewoon aan de microfoons hadden zitten, zit er ook nog aan. We kunnen het ophangen en weer gaan spelen met z'n allen. Het zou leuk zijn misschien. Moet ik even de kamer van mijn zoon verbouwen, dan zal ik wel weer het nodige commentaar op krijgen. Maar... Kijk.
Er zouden ook nog ergens samba-ballen moeten liggen en zo, maar... Ja, die kunnen we dadelijk misschien even opzoeken. Kijk, dat is hem. En de verschraalde bierlucht zit er nog in. Ben ik bang. Het is allemaal wat verdroogd en wat rommelig. Kijk, losgelaten. De tand destijds. Komt er echt niks meer uit, joh. Het is gewoon pijn in je lippen. Deze kunnen we allemaal nog. Als ik terugkijk op de jaren met Square, wat het meest is bijgebleven is... ik denk toch die clubjongens die zo verschillend waren en die toch... toch eigenlijk alles met elkaar deden. Het was een hechte club. Het was altijd een club die bij elkaar kwam. En er is... en dat is wel heel frappant. Er is eigenlijk nooit een ongetogen woord gevallen. Ja, je had wel eens een keer mot natuurlijk, maar dat is overal. De gezelligheid van die vriendenclub. Zeg maar, het repeteren op die vrijdagen. En dus altijd... en ik kan me ook herinneren dat als het repeteren een keertje niet doorging... En dat was met name de laatste jaren was dat nog wel eens het geval. Dat iemand belde van, joh, ik kan niet, want ik heb voor mijn werk of weet ik veel wat. Of het komt even niet uit, of ik heb een verjaardag, of ik heb iets belangrijkers. Dan had ik altijd zwaar de ziektes in. Ja, dat betekent toch wel dat die band gewoon ontzettend veel voor je betekende. Het was gewoon echt een deel van je leven. En die vriendenclub trouwens ook. Als je nagaat dat ik mijn complete puberteit in feite heb doorgebracht met die club vrienden, die je toch heel veel steun, vertrouwen en zelfvertrouwen door krijgt. Ja, dat is gewoon een ontzettend belangrijke periode geweest in mijn leven. Ik denk dat wij met elkaar, ondanks alles en dankzij alles, dat je met elkaar hebt leren knokken, dat je van jezelf af hebt leren bijten, dat je ook wel geleerd hebt om dingen te delen, om contacten te houden, om interesse in mensen te hebben. Ik denk dat het mij voor een flink deel gevormd heeft, of zo niet in ieder geval een hele leuke basis daarvoor heeft gegeven. En we hebben natuurlijk, dat staat buiten kijf, verschrikkelijk veel plezier gehad. We hadden geen belemmeringen, we konden eigenlijk alles. We hadden de mogelijkheden om die muziek te maken. Nou, ook dankzij mijn ouders dat we daar altijd terecht. We hadden een gezellig praatje en een borreltje erbij. Ja, het was gewoon een hele plezierige tijd. We hadden heel veel lol met elkaar. En ik heb ook het idee dat we er ook wel stonden met elkaar. Het was één hechte vriendenclub. En sterker nog, als wij vroeger wel eens wat gingen drinken onder de pot in Schiedam, dan hoorde ik wel eens van mensen, God allemachtig, jullie zien elkaar elke dag en wat staan jullie nou te praten de hele avond? Jullie blijven maar praten. We hadden altijd wat om over te ouwehoeren. Dus er viel geen moment stil. We hadden lol en we kletsten en ja, het was gewoon een hele leuke tijd. Ik denk toch dat altijd wel de vaart toch wel het grote, dat me daar het meest van bijgebleven is ook, ja. Zeker qua muziek maken. Ik denk dat als ik toen niet bij die band gegaan was of had kunnen komen, dat ik gewoon nooit verder gegaan was met muziek. Nou, het was gewoon heel leuk om elk weekendje dingen te doen.
samen met de band. Het was natuurlijk meer dan alleen maar een muziekbandje. Het was gewoon een groep vrienden waar we gewoon heel veel dingen mee deden. En ik denk dat onze ouders, en zeker Jaap zijn pa, dik tevreden was dat Jaap zijn weekendje in de vaart rondhing. Want wie weet wat hij anders allemaal aangespookt had. Maar wat bij het meeste bij zat is niet de band zelf, is echt de weekend op de vaart. Dat was gewoon altijd dolle pret en heel leuk. En ja, dat was zonder meer een fantastische tijd. Nou, ik denk dat Square, de Vaart, de vriendengroep toch wel een beetje een unieke manier is om je jeugd door te brengen tussen 12 en 20, 25. En ja, we hebben heel veel kansen gehad natuurlijk daar aan de Vaart en bij Pietersen in de zaak. En ja, dat maakt niet iedereen mee. Als Square bij elkaar zou komen, zou ik direct mijn basje weer afstoffen. En, ja. Ik heb toch altijd de wens wel weer een beetje gehad om weer eens wat te gaan doen in de muziek. Nou, je weet maar nooit. Ik denk dat elke zichzelf respecterende band tegenwoordig weer een soort van revival heeft. De Elkwin komt weer bij elkaar, de Eagles die komen weer bij elkaar. Dus ja, dan moet Square eigenlijk ook weer bij elkaar komen. Dat vind ik wel, want dat zijn we wel aan onszelf verplicht, denk ik. Documentaire, maar die is nog steeds niet klaar. Maar nu zo meteen wel, hè Hans?